Een beetje sound. Erbij. Succes met je Pidgeotto. Druk op die knop. Wie weet, kom je er nog in. Ja, hij is ook blauw. Hij is ook blauw. Gewoon, ja. Blauw van verder. Wegwezen. Amateurs. Ja, Ren heeft wel een goede kleur gekozen, weet je wel. Groep iets meer. Nou, ja joh. Hoe lijkt nou nog met champ joh? Wie heeft er voorgesteld? Ja, maar je moet dodgen met je champ, hè. Anders moet je je Magikarp inzetten met Bite and Crunch. Oh, kijk dan nog een keer. Hallo. Hallo. Af te bukken, hè? Ik buk niet voor een ander. Laat ze bukken. Nou, ik heb er iets van 2500, die smelt net zo hard weg. Ja. Hij koos voor mij met Gyarados, weet je, dat doet hartstikke goed. Maar 4 helpers zo. Ja, Pidgeotto die heeft natuurlijk defense. Pidgeotto heb je beter genomen, denk ik. Helemaal knetter. Ik krijg Ja, hey. Ik ben onzichtbaar. Jij bent als eerste erin gegaan. Oh, die Pidgey, ja, die raakt echt vrolijk in. Staat links bovenin. Dankjewel. Ik weet niet hoe die heet. Ralligator, ja. Heb je niet veel aan, maar... Maar als op zich water, hè, dus dat is op zich... Ja, dat wel, maar je hebt zoveel, dan heb je hier Vaporeon, weet je wel. Dan, Ja, maar ja. Dan is je weer niks waard, hè. Nee jongens, nog net een beetje meer sterkte nu. Ja, oké. We gaan hem augmenten. Bootje gaat erop dit keer, een hele groep. Nog niet, hij komt. Dat was wel leuk, hè? Ja, zeker, maar ik heb hem nog niet aangezet. Even kijken wat het monstertje staat. Ja, hij staat precies tussen jullie in. Dit is echt een goeie. Helemaal perfecto. Jongens, zwaaien. Oké, hij doet de aanval. Boom! Oh, ik mis hem. Wat nou, mist hij de bal? Ja, omdat het beeldmateriaal. Eerste balletje. 59 is dat niet? Ja, dat is hoger dan wat ik heb, dus dat is Is ook Come on. Up, Nanaberry. Ik heb hem. Met de eerste bal, een banaan. Ik heb ook een Nanaberry gegooid. Heb je hem al? Wow, man. Look, man. Ah, ik heb hem ook al. Oeh, hij ook al. Wow. Eventjes dubbel candy. Nee, golden rare. Dan weet ik wel weer hoe laat het is. Als jullie hem allemaal alweer hebben. Ja, ik tot 4. Ik ga er 6 mee. Fiets voorzichtig, staat nog iemand daar? Ja, de fiets moet mee. Hey, fijne avond. Kijk uit voor die fort, hè? Zo'n bal, hè. Pas maar op, dat... Nou, hij is zo goed. Dat ding is continu in de aanval. Ja, bananen. Hoe hoog is die? Ja, 2039. Ah, dat is geen goeie, moet je geen golden rose spelen. Nee, geen golden hè. Maar hij verdedigt zich continu. Ja, ik ben gewoon... Ik gooi allemaal mis, man. Oké. What the hell was that? Wat was dat? Ik heb toch niet van over. Ik raak dat ding niet eens. Zie je wat die bal doet? Ja, Hij worpt hem gewoon. Oh, nou, hij heeft nog een golden raspberry op ook nog. Oh, nou ik moet hem echt een keertje raken nou, weet je wel. Hup, nou. Maar kijk wat er met die bal gebeurt. Ze hebben die swipe mechanics veranderd. Ja, aanval en dan huppakee. Ik raak hem niet eens meer. Zie je wat met de swiper gebeurt? Nou, die laatste bal die ga ik niet meer augmenten, want stront ziek van nou. Ja, met je aanval, huppakee.
Hier nou raak je hem wel. Ze hebben met augmenten raak je hem veel moeilijker. Ja, ploft eruit hier, daar gaat hij. Nou oké, pech gehad. Dat was super agressief dat ding man.